Met veel genoegen sta ik hier voor jullie vandaag, met gevoelens van vreugde, opluchting, ook eigenaarschap en met een enorm verantwoordelijkheidsbesef. Want wat we vandaag hebben ondertekend is de formalisering van de werkwijze die we de afgelopen bijna 3 jaar hebben toegepast. Want in Aruba werken we al bijna 3 jaar aan de uitvoering van de landspakketten. Maar wat we vandaag hebben bereikt is meer dan het wel of niet voortzetten van de KOHO. Het gaat verder. Wij als landen, Aruba, Curaçao, Nederland en Sint Maarten, wij hebben aangetoond dat het mogelijk is om in zeer moeilijke en onzekere tijden het gesprek met elkaar te voeren en elkaar te vinden. Wij hebben aangetoond dat elkaar de ruimte geven en naar elkaar luisteren tot succes leidt. En dat het respecteren van onze volksvertegenwoordigers cruciaal is voor onze rechtsstaat. Hoe anders was het gevoel bijna 3 jaar geleden, toen ik voor dezelfde tafel stond, min of meer. Toen leek het alsof de wereld ondersteboven was. En ja, Aruba was heel hard geraakt door de pandemie. Niet alleen uit socio-economisch perspectief, maar ook in koninkrijksverband. De pandemie heeft laten zien dat we in elkaar moeten blijven investeren, elkaar moeten blijven zien en zien zitten. En het is natuurlijk geen makkelijke opgave. We worden vaak ingehaald door onze dagelijkse realiteiten. En gek is dat niet als je beseft dat veel mensen elke dag worstelen om vooruit te komen. Maar het is nu aan ons om vanuit onze eigen verantwoordelijkheid, vanuit onze eigen democratie, ons land te hervormen. En dat is waaraan de regering van Aruba zich committeert. Met je toestemming wil ik even overgaan naar het papiermens. Natuurlijk. Na inteira comunidade de Aruba, me desejar awe de bisa danki. Danki para a dedicação e para o trabalho incansável. Passo den tempo na inseguro, nos sa de surpassar nos diferencias, nos uni para riba nos país para adelante. Que acordo aqui, nos percurar para a sobrevivência de nos pueblo de a pior crise que nos países passa den. E esta é base para nos seguir recuperar. Para sua recuperação e acaba virando realidade. E ao nós formalizar o trabalho que nós abrimos para quase 3 anos na Aruba, e me tem fé e toda confiança que nós lo seguimos exitoso nessa aqui. Aan collega's, Pisa's en Jacobs, mijn collega premiers, wil ik jullie bedanken voor de eindeloze steun en de toewijding. Jullie, wij hebben laten zien hoe krachtig wij kunnen zijn als kleine landen als we samenwerken. En aan staatssecretaris Van Huffelen, Alexandra, in de periode waarin er veel is gezegd over de eilanden, heb jij gekozen om op oprechte wijze naar ons te luisteren, om de verbinding te zoeken, om je in te zetten voor ons en het verschil te maken. Je hebt gekozen om ons te respecteren voor wat we doen, voor wie we zijn en waar we naartoe werken. En dat kan niet onopgemerkt blijven en ik dank jou hiervoor. Het is nu aan ons om de bestaande tekorten op te heffen, de kansen te benutten op basis van respect en gelijkwaardigheid. Van een punt naar een komma. Ik dank u.